De zinnenkamer van de middag bij mij in Haas zit er toch nog even bij. Vierders, hier bij Juwetik het meest droege waar van Nederland, de meest stevige buien, gongen onder uw strog. En de komende dagen staan toch wel wat in het teken van een wat wisselvallig waartype. Maar morgen wordt bijvoorbeeld een prima dag. En sneu wordt ik een redelijke dag. En de temperaturen gaan staan gewoon wat omheen. En dat is ik weer positief. Joen en vannacht, ja, flinke opklarings. En dat betekent dat we kans hebben op mist. De temperatuur zakt naar 6 graden in het kust- en watergebied, het noordelijk kust- en watergebied, nog zo'n 9 of 10 graden. En in het watergebied wat meer bewolking en dat geldt ook voor het noordelijk kustgebied. Verder is er net al te sterke wind, zwak of matig, en die komt uit verschillende richtingen bij. Morgen, een dag met zinnen, een dag met bewolking. En ik denk dat de bewolking starig gewoon meer en meer toenemen zal. Zeg maar letter in de middag in de hoentijd begint de lucht. De temperatuur nu daar zomen bij de 14 graden heen. En dat is een gewone temperatuur voor deze tijd van het jaar. Ja, de wind. Dat is zo matig en vrij krachtig wezen. Wurren, mag ik zeggen. En die komt uit zuidelijke richting bij. In de hoentijd in de nacht staat er gewoon rein en lichte rein. En dan op naar het vooruitzicht. Tonge, een paar buien of buikers, de zinnen erbij en 15 graden. Ja, 15 graden, een noffelijke temperatuur. Op vrijdag zijn wat rein of lichte rein, droege perioden, bewolking en 15 graden. Op sneeuw lijkt het een droege dag te worden, maar zo'n 15 graden en dat is dan de eerste volle dag van de eerste vakantie. Nou, dat komt wel minder. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.